Ronnie van Bemmel, een trots man, want je album is eindelijk uit. Ja, het heeft even geduurd. 2 jaartjes bezig geweest en ik ben er blij mee. We hebben bereikt wat we hebben willen bereiken. 2 jaar, dan heb je er echt heel veel zorg aan besteed. Je begint op een gegeven moment met het verzamelen van liedjes. Daar ben ik eigenlijk allemaal bezig voordat ik echt daadwerkelijk aan het album begin. En dan ga je liedjes selecteren. En op het moment dat je echt gaat beginnen, dan valt er ook weer wat af. En dan op een gegeven moment hou je toch tussen de 12 en de 15 liedjes over. Ja, dan ga je mee aan de gang, dan ga je demoen. Dan valt er uiteindelijk nog weer wat af, er komt weer wat bij. Ja, dat heeft gewoon wat tijd nodig. En uiteindelijk hebben we een product wat heel divers is en waar ik heel blij mee ben. En samen met Frank Verkooyen, hè, jouw studiomaat. Ja, Frank en ik zijn buiten het zingen ook wel vriendjes, mag ik zeggen. En ik ben gewoon gek van Frankse producties, omdat hij zijn manier van produceren, daar hou ik van. Veel moderne geluidjes erin, hele eigen stijl. En dat is een stijl die lekker bij me past en dat vind ik leuk en daarom blijf ik lekker bij hem. Nou, je zegt al, 2 jaar er hard aan gewerkt. Uiteindelijk is dat album er. Sterker nog, je hebt hem nu in je handen. Wat is dat voor gevoel? Het moment dat je dit in je handen krijgt, dat is heerlijk. En ik heb natuurlijk al die opnames heb ik al thuis. En dat heb ik al gehoord. Maar toch is het heel speciaal op het moment dat de leverancier voor de deur staat met een paar dozen met je albums. Ja, dan is dat toch te gek. Dan mag je toch trots op zijn. En als je de album moet omschrijven, wat voor Ronnie van Bemmel krijgen we te horen? Heel divers. Feest. Gezellig. Drama. Tropisch. Reggae. Echt heel divers.